Hi, I'm Michael Szyluk. Hallo, I'm mijn naam is Michael interpreter, Szyluk. engineer and designer of systems in sun protection Ik ben een branch, tolk en een ingenieur as well as systeemontwerper in een automation beveiligingsbranche. business also Naast de dedicated automatisering for sun biedt het protection. bedrijf ook specifieke persoonsbescherming. On our field, I'm living over, let's see, no, nevertheless, less than Waar ik 20 werk, years. werk ik iets korter dan 20 jaar. And my experience in it, I would like to help you, to show you by some examples. Met mijn ervaring wil ik je graag helpen om enkele voorbeelden te laten zien in scherm, pergola en veranda producten. First, I will start from screen type products. And some problems which are existing. Eerst wil ik het hebben over schermen. Type schermen, enkele problemen die op de markt voorkomen en met hen. The main one problem and cost for company who is selling zips for end customers. Het grootste probleem en de grootste kosten voor een bedrijf dat ritsluitingen verkoopt aan zijn klanten zijn de kosten van montage. Which is making you difference between the systems. Dit is het belangrijkste wat het verschil maakt tussen de systemen in het geval van de bestaande normen voor ritsen op de markt. You will see some issues. You need to use extra drills. You need to use some plastic caps. Je zult zien dat je voor sommige kwesties extra boren moet gebruiken. En dat je na de montage plastic bekertjes moet gebruiken om de gaten te verbergen. Installing on the wall or on the window in the niche. Montagegaten na montage aan de muur bij het raam in de niche. So you have invisible screws inside the guiding rail, inside the box. All of them are totally invisible. Bij ons is alles weggewerkt. Dus schroeven in de geleiderrail, in de box, alles is volledig onzichtbaar. En het is niet nodig om extra verborgen te worden door plastic bekertjes of dergelijke. Next subject is easy to install, especially when you have. Het volgende thema is eenvoudige montage, vooral als je een groot scherm hebt. When you have quite wide screen, it's hard to install the whole cassette with fabric, cover cap. Wanneer je een vrij breed scherm hebt, is het moeilijk om de hele cassette te monteren met stof. With clickable front cap, you have possibility to install separately guiding rails. Afdekkap met dank aan de oplossing met klikbare afdekkap. Het is mogelijk om geleiderrails met box apart te monteren, afzonderlijk. Front clap, even 6 meter long by one person. En dan de voorste klap, zelfs 6 meter lang, door één persoon. Of installation, because it's not necessary to have 2 employees for this. Dankzij dit kan je veel besparen op de kosten van de montage, want je hoeft hiervoor geen 2 werknemers in dienst te hebben. Next useful part of the screen is installation on the hooks. Especially when you have possibility to do het volgende nuttige deel van het scherm is zeker de montage aan de haken. Vooral wanneer je de mogelijkheid hebt om het in zijn geheel of in een nis te plaatsen. But thanks to this you don't need to drill inside the box. You have support for it. And in the same time you have. Als je niet veel ruimte hebt hiervoor en dankzij dit hoef je niet te boren in de box, waardoor je ondersteuning hebt. En in dezelfde tijd heb je een restive montage tussen de geleiderrails. In case of installation, I think it's the main part which you need to know at now. And next step will be servicing. The servicing which is pain in the neck. In het geval van montage denk ik dat dit het belangrijkste deel is dat je moet weten. Het volgende deel zal het onderhoud zijn. De service die voor de meeste monteurs pijn in de nek is. You need to disassemble the whole screen. It's hard to open and to take out the tube with the fabric and with the motor. In our case, vooral wanneer je gebruik maakt van goedkope producten die sterk op de markt zijn, moet je het hele scherm demonteren. It's possible to do it by kit even.
when you have easy access to the box. Het is moeilijk om de buis met stoffen, de motor te openen en te verwijderen. In ons geval is alles eenvoudig en het is mogelijk om dit zelfs door een kind te laten doen. Zelfs als je gemakkelijk toegang hebt tot de box. Let's say easy to install, like this. And as you see, opnieuw dankzij een speciaal systeem op profielen die, laten we zeggen, gemakkelijk te monteren zijn. Zoals dit, en zoals je ziet zijn ze echt te moeten vallen en zijn ze niet makkelijk te openen en te laten vallen. It will not hurt anymore and you haven't got any issues with opening, even if sometimes for example, extruder of profile is making it bigger. Dus het zal geen pijn meer doen. Je zal geen probleem hebben met het openen. Zelfs als soms afmetingen van profielen groter zijn en je er extra poedercoating op. In this case, it's solved. And next is end of the caps of inside the tube, which is using spring. And thanks to this, it's really easy to deinstall tube with the fabric, and you will have really easy possibility to change the. Het is in dit geval opgelost en het volgende is het einde van de kappen in de buis. Dankzij dit is het echt gemakkelijk om de buis met stof te monteren. Je zal echt een gemakkelijke mogelijkheid hebben. You haven't got any problems with rust, with dirt inside. Thanks to bearings inside the springing cap, you will have really long life system, which is not requiring any your attention. Om de stof te kunnen vervangen, dankzij de aluminiumbuis, is er geen probleem met roest en vuil binnenin. Dankzij de lagers in de veren en in de kappen heb je een systeem met een zeer lange levensduur dat geen aandacht vraagt tijdens en na de garantie. Design means for me is shape, of course, variety of shapes of box. Including a photovoltaic panel, which is. En het laatste onderwerp dat ik zou willen bespreken is het design, ontwerpen, de vormen natuurlijk. Verschillende vormen van boxen, inclusief fotovoltaisch panel, dat is aangebracht aan ritsluitingen. Important part for me in zipscreen system is a guiding rail. The guiding rail is making most of problems. Het belangrijkste onderdeel van een ritsluiting is voor mij de geleiderail. Het geleidingssysteem zorgt voor de meeste problemen. Is installation problem and easiness of installation problem means for me if you have good guiding rail, it's en de meeste problemen bij het oplossen van de geleidingsrail, één daarvan is het montageprobleem. En een montageprobleem betekent voor mij dat als je een goede geleidingsrail hebt, het probleem op te lossen is. If you have correct guiding rail, you will have you don't need to have really experienced installators as well as. Met een niet perfecte uitleiding, niet perfecte nivellering van het systeem, met de juiste geleidingsrail is er geen behoefte aan echte ervaren monteurs en zijn soms klanten zelf in staat om het scherm te monteren. Thanks to our design of guiding rail, in the first part of installation, you don't need to use screws. In small screens. Dankzij ons ontwerp van geleiderrail in het eerste deel van de montage hoeven er geen schroeven gebruikt te worden. Bij kleine schermen zelfs helemaal geen schroeven. Bij grotere schermen zijn schroeven noodzakelijk, maar ze zijn onzichtbaar. Of your neighbor or your competitor, you will find a lot of blank screws which are visible from outside. Als je kijkt naar de schermen van je buurman of je collega, zou je veel schroeven zien die van buitenaf zichtbaar zijn. They are gone or so it's making no symmetrical view. Ze zijn niet altijd even mooi, soms zijn ze verborgen, dus het maakt geen symmetrisch uitzicht. They are invisible. Thanks to this and of course aluminium end caps for bottom rail, you have whole structure of screen. Bij ons zijn deze schroeven niet nodig. Dankzij dit en natuurlijk de aluminium eindkap voor de onderste rail. De hele structuur van het scherm is in één kleur. Het is uniek op de markt. Big advantage of the system of solar breaker. Ik denk dat het echt een heel groot voordeel van het systeem van zonnebreker is. Part of the guiding rail itself is really tiny, small tiny profile. Een ander deel van de geleiderrail zelf is echt heel klein. Klein profiel. But you know it.
we made this profile by aluminium. It's really beautiful idea. Natuurlijk lang als de hoogte van het scherm, maar je weet. Dit profiel is gemaakt van aluminium, een prachtig idee dat onze schermen uniek maakt. It's much easier to keep in same shape through the years. It's not Dit profiel is veel sterker en makkelijker in vorm te houden gedurende de jaren. Through the years. Het buigt niet, vervormt niet gedurende de jaren. Colors, black and gray. So they are totally not visible in the construction. We hebben 2 kleuren, zwart en grijs. Dus ze zijn totaal onzichtbaar in de constructie van de ritsluiting. You all haven't got in any system this strength of the keeping zipper inside the inlay, and at the end of the day. Maar het belangrijkste is het voordeel van de stevigheid. Je hebt in geen enkel systeem deze stevigheid van het houden van de rits in de naam op het eind van de dag, dankzij wringing. Echt kleine tussenrits. Plastic ritsen, aluminium profiel. Without using special magical feelings or de werking is soepel zonder gebruik van speciale magische vullingen van speciale teflonglijders. Alles is natuurlijk en natuurkundig. Thanks to this, also you will keep really great tension on the fabric. So without any problems, I will say fabric in our zip will be perfectly flat. Perfectly flat. Dankzij dit blijft er ook een grote spanning op de stof, waardoor ik zonder enig probleem kan zeggen dat de stof in onze ritsluiting perfect vlak zal zijn. We avoid any waves on the fabrics thanks to really stiff but and strong inlay. Thanks to really stiff tube, which is quite complex. Perfect vlak is het belangrijkste bij ritsluitingen. Wij vermijden golven op de stoffen, dankzij echt stijve en sterke inlay. Dankzij de stijve buis die vrij complex is. Instead of tubes which are without difference. En de vorm van de buis vermijdt golven op de stof, in plaats van buizen die geen verschil maken. Waarschijnlijk weet je wat ik bedoel. Is a bottom rail. Bottom rail which is looking not so big, as you see. The bottom rail is not huge one. En het laatste is de onderste rail, die er niet zo groot uitziet zoals het lijkt. De onderste rail is niet zo groot, maar we gebruiken metaal en doppen voor dit profiel. Thanks to this, you are getting really huge stiffness of system. Dankzij dit krijgt het systeem een enorme stabiliteit, een echt sterke windweerstand. Smooth operation inside the guiding rails. En soepele werking binnen de geleiders. This is all in construction. And the main part, which is of course alles in constructie. En het laatste, het belangrijkste onderdeel, wat natuurlijk extra bijzonder is op de markt, is integratie met fotovoltaïsche panelen. Every product of solar breaker you will find. In elk product van zonnebreker vind je natuurlijk veel panelen. In dit geval vangt en lost het sommige problemen op die op de markt bestaan, dankzij de pandemie bijvoorbeeld. Solving some problems which are existing already on the market, thanks to pandemic time, for example, when you cannot install zips because you cannot come in to the hospital or to the office of government or wherever. And thanks to photovoltaic panels, this issue is solved. You could install easily. Wanneer je geen ritsen kunt monteren doordat je niet in het ziekenhuis of in het kantoor van de overheid of wat dan ook kunt komen, is dit probleem dankzij de fotovoltaïsche panelen opgelost. Je kan gemakkelijk van buitenaf het scherm monteren, zonder in de binnenkant van het gebouw te komen. You have avoiding also the problems with installations, with electrical installations, not only because of installation from outside, but you don't need to have electricity in the old buildings during renovations, during exchanging of your. Natuurlijk zijn er ook problemen te vermijden met de montage, met de elektrische installatie. Niet alleen vanwege de montage van buitenaf, maar je hoeft ook geen elektriciteit te hebben in oude gebouwen tijdens renovaties, tijdens het verwisselen van de schermen van typische handbediende naar elektrisch. Zip screen on pergola on veranda system.
You will have a easy installation also again without extra electrical. Of wanneer je de rits van het scherm op een pergola op verandasysteem monteert, heb je een eenvoudige montage ook zonder een extra elektricien, extra aansluitingen, extra plafonds. In view of your customers. Dit maakt je beter in het zicht van de klanten. Wanneer we klaar zijn met het ontwerp, kunnen we gemakkelijk en natuurlijk overschakelen naar het ontwerp van pergola. We could switch to subject of pergola. Zoals je weet in je land zal je sommige problemen met water tegenkomen. Je zal veel problemen zien met water binnen het pergola-systeem. Some, don't kidding. You will see many problems of water inside of pergola system. When we design a pergola system, our main objective, was drainage of water. Our proportions of the wing, top wing of pergola is built by drainage. Our site profiles. Bij een pergola-systeem ontwerpen is onze voornaamste doelstelling de afvoer van water. Onze verhoudingen van de vleugel, topvleugel van de pergola is gebouwd met behulp van drainage. Onze siteprofiel wordt gebouwd door drainage. Onze zijn gebouwd met drainage. Ik zeg dit zo vaak omdat voor ons drainage echt heel belangrijk is. To find weak points of it. And drainage itself, some of companies are solving well. We laten veel water door ons systeem lopen om zwakke punten te vinden en drainage zelf. Een aantal bedrijven lossen het goed op en anderen lossen het slechter op. Maar laten we zeggen dat het the kan. rest of the water, which is existing on the top of pergola, is a problematic part of huge. De rest van het water dat bovenop de pergola staat, is een problematisch deel van een groot deel van de producenten op de markt. In our wings and drainage, we found the way how to avoid to fall any drop of water. Dankzij oplossingen in onze vleugels en drainage hebben we de manier gevonden om elke druppel water te vermijden en te laten vallen onder de pergola. Dankzij dit heb je geen enkele dag een warme of koude douche. The next part of the problems with pergola is sometimes too heavy design. You will see on the market, especially budget part of the market, you will see that the profiles are or big one because. Het volgende deel van de problemen met pergola is soms om een design te hebben. Je zult zien op de markt, vooral het budgetdeel van de markt, dat de profielen allemaal groot zijn, omdat een profiel statisch stevig is. Which are huge in the horizontal part to avoid bending of the profile. Je zult veel systemen vinden die in het horizontale deel enorm zijn om buiging van het profiel te voorkomen. Like quite complex and light with golden proportions means the horizontal and aangezien het systeem er vrij complex en licht moet uitzien met gouden verhoudingen, hebben wij er een gevonden dat het horizontale en verticale deel van onze pergola dezelfde afmeting hebben. It was really hard to do it, especially when you want to reach with same profile 7 meters, and you don't want to expand your. Natuurlijk was het moeilijk om dat te doen, vooral als je hetzelfde profiel van 7 meter wilt bereiken. De positie niet wil uitbreiden tot 180. Some steel profiles inside to reinforce vertical and horizontal part. Dus gebruiken we enkele staalprofielen binnenin om het verticale en horizontale deel te versterken. Our construction stable with light. Lost veel problemen op en houdt onze constructie stabiel met een licht ontwerp. On the market, as we will go a little bit back to the screen business, most of budget products, when you are looking on the market, are not really prepared for installation of zip screens. You have problems with integration of cable inside. You have
connection between Problemen met de integratie van de kabels binnenin. De verbinding tussen de geleiders en de pilaren zijn niet echt perfect en zichtbaar. Only the most expensive luxury companies are integrating guiding rails in pillars, but in their cheaper versions you don't have Alleen de them. duurste, meest luxueuze bedrijven integreren geleiderrails en pilaren, maar in de goedkopere versies heb je ze niet. Inside the pillars as a standard. Thanks to this, you could choose moment if you want to when you will installing a zip screens. In ons geval plaatsen wij standaard geleiderrails in de pilaren. Dankzij dit kan je een moment kiezen als je wilt wanneer je ritsluitingen gaat monteren op het systeem. Install anything, or you could use sliding doors or any, I don't know, electrical. Als je dat niet wilt, kun je natuurlijk glas gebruiken en hoef je niet te monteren. Of je kunt een schuifdeur of elektrische zijgordijnen gebruiken. Geen probleem. In many cases, customers are choosing zip screens. Zip screens with foil or without. Of course, it's their choice. But in our system, maar zoals wij in vele gevallen zien, kiezen de klanten voor ritsluitingen met of zonder folie. Maar in ons systeem zijn ze eenvoudig te monteren op elk moment als de klant ervoor kiest. Your customer is choosing your product because. And the one of this reason is aesthetic. In some systems you see visible screws. In some systems you see visible motors. De klant kiest voor je product omdat een van de redenen extatisch is. In sommige systemen zie je zichtbare schroeven, in sommige systemen zie je zichtbare motors, in sommige systemen zie je zichtbare randen van de lamellen tijdens de werking. Wij lossen ze allemaal op. You will have nicely invisible screws. You will have nicely invisible mechanism, silent one. And of course, our guiding is not mechanical based on the bearings and wanneer je een zonnebrekersysteem neemt, heb je mooi onzichtbare schroeven, een mooi onzichtbaar mechanisme. Geluidloos is onze geleiding niet door mechanische lagers en metalen platen die bewegen, maar we gebruiken een slim systeem dat geïntegreerd is in de rail. Which I would like to touch in the pergola system. And the last one is and again energy supplying. When you have a pergola in your garden staying itself, you have some problems with cables again, with already existing grassyard or. En het volgende onderwerp dat ik zou willen bespreken in het pergola-systeem, dat ook het laatste is. Wanneer je een pergola alleen in je tuin hebt, dan heb je wat problemen met kabels, met de reeds bestaande grasvelden, of je moet eerst nog wat landbouwwerkzaamheden verrichten. Or supplying only LEDs, zips, sound system, heating system by photovoltaics, or in case of on-grid, you could use it met fotovoltaïsche systemen kan men alleen verlichting, ritsluitingen, geluidssystemen of verwarming van stroom voorzien. Of in het geval van elektriciteitsnetten kan men het gebruiken als een systeem voor de energievoorziening in huis. You could use the pergola, which en dit is een van de belangrijkste voordelen van zonne-energiesystemen. To be your energy supplying from surface which you will never use. Je zou de pergola kunnen gebruiken, waarvan de oppervlakte vrij groot is, om je energievoorziening te zijn, van de oppervlakte die je nooit zal gebruiken. Veranda system means for me veranda screen or veranda marquise. It depends of the words which you are using, which you are familiar with. En het laatste onderwerp dat ik vandaag wil bespreken is het veranda-systeem. Dit systeem betekent voor mij het veranda-scherm of de veranda-mechanism. Het hangt af van de woorden die je gebruikt en vertrouwd mee bent. Integrated zip, which we are using on the top or the bottom. Voor mij is een veranda een eigen, op de geleiderrails gebaseerde constructie, met of zonder geïntegreerde ritsluiting.
welke we gebruiken aan de boven- of onderkant van de pergola of verandasysteem, dat is heel gebruikelijk. Complex and hard to design. I know it because I was working with this system many years, and I know all of their problems and all of their principles. Dit systeem is vrij complex en well moeilijk te ontwerpen. Dat weet ik omdat ik vele jaren met deze systemen heb gewerkt en de problemen en principes ervan ken, die voor mij allemaal heel normaal zijn. You could use them mostly on the top of the roof, and sometimes not in. Bepaalde systemen die op de markt zijn, kunnen meestal aan de bovenkant van het dak worden gebruikt en in sommige gevallen aan de onderkant. By clicking, same on the top as on the bottom. Of course, we need to adapt length of the. Wij lossen de montage op door aan de bovenzijde hetzelfde te doen als aan de onderzijde. Je moet natuurlijk wel de lengte van het element aanpassen, maar uiteindelijk is het heel gemakkelijk te monteren. And as I see, you could reach even easily 2 hours installation from coming to the customer till the Ik heb er veel gemonteerd tijdens mijn werkzaamheden en ik heb kunnen vaststellen dat je gemakkelijk 2 uur bezig bent met de montage vanaf het moment dat je bij de klant komt tot het einde van de montage. We bereiden het systeem voor dankzij de montagepunten en de extra steun die ze nodig hebben aan de muur. Customers are complaining on noise which is coming from. Zoals je weet klagen de meeste klanten over lawaai. Lawaai dat afkomstig is van het spansysteem. Which is working like a string. If you would like to have system 4x4. Spansysteem dat werkt als een snaar. Als je een systeem van 4x4 wilt hebben, is het vrij groot, 16 vierkante meter. And you would like to have it totally flat. You need to use around. En je zou het helemaal vlak willen hebben, dan zou je ongeveer 50 of 70 newton motor gebruiken. So instead of it, you need to have quite strong tensioning system, around 50-60 kilos. With 60 kilos tension based on one quite thin string, you will see the noise. Je hebt dus een behoorlijk sterk spansysteem nodig van zo'n 50 of 60 kilo spanning op één vrij dunne snaar. Je zult het geluid horen als een gitaar in de meeste systemen. We touch it in particularly 3 different places. First is a spool. In ons geval raken we het op 3 verschillende plaatsen. Ten eerste is dat de spoel. Not even spooling of the cable on itself. Secondly, we made special silencing guiding of the. Het speciale materiaal in de vorm van de spoel is het oplossen van niet eens het spoelen van de kabel op zichzelf. Ten tweede hebben we speciale geluiddempende geleiding van de kabel. Our spools everywhere are based on the bearings, and they are double. It's solving all of those. In het derde geval, onze spoelen zijn overal gebaseerd op de lagers en zijn dubbel. Het lost al die problemen op die het scherm luidruchtig en problematisch maken bij langdurig gebruik. Long-term using. The special small additional part is and the secret is a cord which we are using, which is not really round one. It's really not perfectly round, but our cable, our cord, is a semi-flat. It's egg-shaped. De speciale kleine toevoeging en het geheim is een koord dat we gebruiken, dat niet perfect rond is, maar ons koord is half plat. Het is eivormig. Dankzij dit is het gemakkelijker te bewegen op de spoel. If you want to have 6 meter by 4 meter veranda system, most of the problems which are coming in the system, you will know as a hanging. Als je een 6 bij 4 meter verandasysteem wilt hebben, zullen de meeste problemen die in het systeem voorkomen bekend zijn als een hangende zak van het systeem en de hangende voorbouw. Producers are solving hanging front bar by extra huge profile, heavy one.
Some of them are trying to use steel inside. Sommige producenten lossen het ophangen van de voorbalk op met een groot, zwaar profiel. Sommigen proberen staal aan de binnenkant te gebruiken. Sommigen proberen een extern spansysteem aan te brengen. Those are paths which are covering just the problems. Solving in some part, but not really. At the end of the day, you see it. Wij zien dat als paden die het probleem slechts bedekken. Die in sommige gevallen een oplossing bieden, maar die uiteindelijk niet echt werken. Je ziet het en voor een deskundige zijn ze zichtbaar. Prepared for huge widths of the system. And no sacks for... In ons geval lossen we het op door een intern spansysteem, opgesteld voor de grote breedte van ons systeem. Geen zakken voor water, dankzij de echt stijve buis, die een van de grootste probleempunten is op de verandering. Front bar and zip system, which is based again on our aluminium inlay. Those three parts are giving us really smooth, flat fabric on the veranda system. Resistant een echt stevige voorbalk en ritsluitingssysteem dat weer is gebaseerd op ons aluminium. Deze drie onderdelen geven ons een echt glad zeil op het verandersysteem. Stand tegen zeer sterke wind, gemakkelijk 100, 120, 140 km per uur op normale afmetingen. Dat is getest door de meeste van onze concurrenten. And thanks to this you don't have extra water. Even if some water is remaining on the fabric, we have drainage system, again, as in our pergola or sometimes even in our special screens. Dankzij dit heb je geen extra water, ook al blijft er wat water staan. Wij hebben het afwateringssysteem zoals in onze pergola of zelfs in onze speciale schermen. It's enough for normal standard terrain, which will pass through the guiding rails in self-standing system, even through the legs. We hebben een speciale waterafvoer die groot genoeg is voor een normale regenbui die door de geleiding loopt. Een vrijstaanssysteem, zelfs door de poten. Photovoltaic solutions, which are, of course, again, solving problems. En aan het eind van de dag zou ik natuurlijk mezelf niet zijn als ik de fotovoltaïsche oplossing niet zou doen. Die natuurlijk weer problemen oplost van een verscheidenheid van plaatsen waar je geen elektriciteit hebt of waar kabels zichtbaar zijn. Marquees and you need to plug it in outside of your home. And only one way is to have a stekker. Soms monteer je een Mackeser en moet je de stekker buiten je huis in het stopcontact steken. En de enige manier is om een sticker te hebben die je van buitenaf in het stopcontact steekt. And veranda with photovoltaic for sure. In het systeem met fotovoltaïsche panelen is het niet nodig. Het is opgelost en de veranda met fotovoltaïsche panelen zal één van je favoriete zonnebrekers zijn. Thanks a lot for your attention. It was really pleased to speak about this, about those solutions. Which I could Hartelijk dank voor jullie aandacht. Het was een genoegen om hierover te vertellen. Te praten over de oplossingen die ik jullie heb laten zien. Other problems which we could help you. Feel free to contact us. Als je nog andere vragen hebt of andere problemen waarmee we je zouden kunnen helpen, aarzel dan niet om contact met ons op te nemen via e-mail of telefoon. Wij staan er werkelijk voor open om met elkaar in contact te komen, om je te helpen met onze producten en met het oplossen van je problemen.